Sorry dat ik zo laat nog een vlogje opneem van mijn bord. Maar, ouders, jawel. Het heeft mij lekker gesmaakt. En dat vind ik zo lekker. En dan die saus. Oh. Allee, mijn laatste aardbeien nu in mijn mondje steken. En wat ik dan altijd doe met de saus. Nee, ik stop niet met een sandwich of een brood. Nee. Kijk maar. Oh. Zo heerlijk. Mijn schat moet ermee lachen. Schat, je slurpt ook. Daarom moet ik lachen. Ah, ik slurp. Oké, dat wist ik niet, kijkers. Beter zo? Ja. Maar nu moet ik gaan slurpen, want het is het laatste. Oh, heerlijk. Oh. Schat, en zeg eens hoe het met mij gaat. Ja, hoe gaat het met jou? Nee, ik wil dat jij het zegt. Ah, het gaat heel prima met haar. Sinds wanneer? Sinds deze morgen. En weet je hoe dat komt? Dan mag ik... Zeg het, like, nee? Nee. Nee? Nee. Nee? Nee. Allee, ik zal het eens voorlezen. Hier ligt de brief. Dus we hebben een brief gemaakt voor onze onderbuurvrouw. En we hebben ook een bloemetje gekocht. De brief is als volgt. Beste, ik ga het niet de naam noemen, onderbuurvrouw. Wij willen ons excuseren omwille hoe we gedaan hebben. We hebben ook een beetje moeilijk vanwege de coronatijden. We proberen in het vervolg meer rekening te houden. Als er dan nog iets is dat we samen uit kunnen praten op een rustige manier. Want ik en zij houden ook niet van ruzie. En hopelijk kunnen we de strijdbijlen begraven. En dan mag je mijn nabijen zijn aan het zakken. We typen dit omdat we niet goed zijn in schrijven. En nogmaals sorry dat we politie erbij hebben getrokken. Met vriendelijke groeten, Dimitri. En? Ik. Bea. Ja. En echt waar. Zij stond op het punt, maar echt waar, op het punt om te wenen. Echt waar, hè schat? Ja. Jij ook, hè? Ja. Ik zag dat ook aan haar. En ja, het greep mij ook wel. Je moet tenslotte denken, je leeft hier onder één dak. En dan ruzie hebben? Nee. Probeer er al zoveel mogelijk van te vermijden. Oké, je kunt wel eens een woordwisseling hebben met de buren. Dat hebben we ook de beste relatie, ook dat we eens ruzie hebben. Maar probeer uw buren altijd goed bevriend te houden. Wat gaan we nu doen? We gaan nu nog naar Enzo Knol kijken. Enzo Knol kijken. Daarna nog naar de buurtpolitie kijken. Daarna? Daarna... Hoe noemt dat weer dat van Koen Wouters? Nee, daar heb ik het niet onder. Wat komt er na het nieuws? Familie? Dat heb je nog niet gezegd. Ah, oeps. Ah, ja. En dan twee keer in een aflevering, dat is dan 2 uur dat we weer al verder zijn. Dat beloof voor later. Op VTM. Want wij moeten in onze kot blijven. En, sorry als ik het nog eens zeg, ik heb het nagevraagd aan de politie. Echt waar, die hebben mij eens tegengehouden. Uiteindelijk. Gisteren, maar dat heeft ook wel in de vlog gezeten. Ik mag mij verplaatsen. 1, naar de winkel. 2, naar mijn ouders. Meer niet. En ja, 3, dat is uitzonderlijk eens als je naar de apotheek moet gaan. Of naar de dokter. Ah ja, dat heb ik ook gevraagd. Mag ik ook naar de bakker gaan? Ja, dat mag ook. Maar in uw eigen dorp. Dus de verplaatsingen voor mijn vuile kleren gaan te brengen. En het eten gaan te halen bij mijn ouders mag. Dus bij deze, hopelijk dat deze discussie
eindelijk achter de rug is, hè schat? Ja. Want het komt ook onze... Uit de oren. Ja, uit de oren. Ik wou eigenlijk zeggen, onze strot uit. En nu ga ik nog even die plaat hier nog wat feller vastmaken, dat dat minder lawaai maakt. Tot straks of zo. Zo mensen, ik ben achter mijn computer gekropen. Ik ben nu de vlog nog in elkaar aan het steken. Oh wel, met deze mooi weer. Jawel, dat moet gebeuren hè. Ik blijf mijn hobby gewoon verder zetten. Ook als het mooi, mooi, mooi weer is. En er zijn ook blijkbaar wat problemen op het Discord. Als je problemen hebt op Discord, de Discord link staat hieronder in de beschrijving. En ja, dan PM je gewoon gerust Psycho TV. Wacht, hè. Ja, gewoon Psycho TV, dat ben ik. En dan zal ik wel ook gaan reageren daarbij. En nu voor de vlog van gisteren. En de vlog van vandaag. Sorry dat het een zo'n korte vlog, vlogs aan het worden zijn. Maar, oh, mijn inspiratie geraakt op. Ik heb het juist gezien, ja schat. Dat ze achter mensen zitten te zoeken. Web developers of designers. A job description. Take a Photoshop mockup and turn it into code. What we really need is a designer. But the more you know about to backend of web development of zoiets. Bla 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 bla. Maar dat was weer van dank Memmerbot. Maar die heb ik nu laten spammen in een privé-channel waar jullie daar geen last van kunnen hebben. Als chatters. Bij deze. Ja. Dus ik ben nu de vlog in elkaar aan het steken. En ik heb weer al een foutje gemaakt in mijn vorige vlog. Dat is dat ik zo eens even heb gefilmd. In plaats van... En het is zo gefilmd. Maar wel een zo... En dat moet ik dan ook weer al gaan herstellen. Ik hoop dat dat gaat lukken. Dat ik ook dan weer geen fouten ga maken. En mijn schat heeft gezegd, ja, je moet wel volgende keer je vlogs gewoon eens controleren. Waar of niet? Ja. Nou, wel, dan ga ik dat ook doen. Maar mijn schatje is moe. Hè, schat? Wat heb je gedaan vandaag? Bijna een uur gewandeld. Zeg het eens tegen de kijkers. Ik heb bijna een uur gewandeld en ik ben echt moe. Dat kan wel eens deugd doen, hè? Ja. Dus... Dat gaat vanaf nu elke week zo zijn. Uh-oh. Kan zijn dat ik dan ook eens mee kan gaan, of nee. Niet? Want de begeleiding wil het dan alleen voor mij zijn. Dat jullie eens even kunnen praten. Ja. Dus... mijn eerste begeleiding waar ik vandaag ben mee gaan wandelen. Ja? Die naam ken je, hè? Ja. Hou dat voor jou. Dan komt die andere vrouw met ja. De L. Ja. Volgende week en zo gaan ze dat afwisselen. Oké, okay. Cool. Ja. Maar je ziet ook aan mij dat ik vermoeid ben. Ja. Dus, wat doet deugd nu met deze tijden van lockdown? Ga ze even op wandelen. Dat je dus buiten zit tussen ja. De vier muren uit. Dat is wel een hele goede aanrader, want eigenlijk is het buiten zo goed om te gaan wandelen. Zeker met deze mooie dagen, met deze mooie temperaturen, geniet er ook van. Jullie hebben daar nu ook tijd voor, dus neem die tijd ook. Dus bij deze doen we een kleine oproepje, ga wandelen. En als je iets moois tegenkomt bij het wandelen, ja, dat wil ik ook wel doen, schat. Als je iets heel moois tegenkomt... Maar er is een mooie foto van. Kom op Discord. De link staat hieronder in de beschrijving. PM mij en stuur de foto naar mij toe. Dan kom die ook eens in de vlogs. Dan laat ik die echt hier in het hoekje dan zien. Echt waar voor de andere kijkers. Ook een wat motivatie te geven voor... Hup, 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 hup. Ik kan te wandelen. Dus echt waar. Doen mensen. Ga wandelen. Doe deugd. Of ga joggen bij deze. Of ga fietsen. Dat mag ook nog, juist. Maar, wat het ook niet te ver, dat je even
op een bankje gaat zitten, want dat gaat u 250 euro kosten. Wat zo onnozel is, vind ik. Echt waar, als je gaat wandelen en je wilt even 5 minuten rusten, moet je zelfs nog niet eens op een bankje gaan zitten. Wat vind jij daarvan? Absurd, hè? Erg, hè? Ja, oké. Maar ja, bij deze. Ik ga jullie nu laten terug. Ik ga verder werken aan mijn vlog.